Hoe kan ik in het Nederlands over mijn dagelijkse routine praten? Goede vraag, Lotte. Veel leerders struikelen precies hier. Het klinkt makkelijk, maar dat is het niet. Precies. Je kent woorden als opstaan, eten, werken. Maar de lijm ontbreekt. Alles blijft los. Daarom praten we vandaag over waarom dit thema belangrijk is. Wie zijn routine kan vertellen, voert small talk. Je legt snel contact. Dat helpt in het dagelijks leven, op het werk en met vrienden. Klopt. Ik herinner me mijn eerste jaar in Nederland. Collega's vroegen me 's ochtends hoe mijn start van de dag was. Ik kon alleen losse woorden zeggen. Dat was gênant. Oh ja, dat ken ik ook. Toen ik hier kwam wonen, was mijn woordenschat oké, maar zinnen ontbraken. Ik zei, opstaan 6 uur, koffie, werk, klaar. Dat klonk als een telegram. Onze luisteraars weten vast waar we het over hebben. Misschien maak jij het ook mee. Je denkt routine is makkelijk, maar je hebt tijdswoorden, volgorde, herhaling, gevoelens nodig. Precies. Als je alleen woorden rijgt, klinkt het hard. Taal heeft ritme nodig. De luisteraar moet een beeld krijgen. Hij moet bijna kunnen meedrijven. Ja, en wie dat beheerst, opent deuren. Je kunt vragen, wat doe jij na het werk? Of vertellen, 's avonds kook ik graag. Zo begint een dieper gesprek. Ik zie het elke dag in de Nederlandse les. Als leerders vrij over hun dag praten, stijgt hun zelfvertrouwen. Plots komen andere onderwerpen erbij, hobby's, plannen, dromen. Dus, waarom is het belangrijk? Ten eerste, omdat alledaagse dingen altijd onderwerp zijn. Ten tweede, omdat vaste structuren helpen om grammatica te oefenen. Ten derde, omdat je snel succes merkt. En ten vierde, omdat het leuk kan zijn. Je ontdekt je eigen leven opnieuw als je het in een andere taal vertelt. Mooi gezegd. Misschien kunnen onze luisteraars even nadenken. Hoe vaak heb je vandaag al over je dag gepraat? Bij het ontbijt, op kantoor, aan de telefoon? Precies. Dat gebeurt voortdurend. Hoe beter je dat kunt, hoe vloeiender je wordt. En je hebt er geen moeilijke woorden voor nodig. Juist. We laten vandaag bouwstenen, patronen en trucjes zien, stap voor stap, zonder overload. Ik heb er zin in. En ik weet zeker dat onze luisteraars veel meenemen. Voordat we dieper gaan, laten we een klein voorbeeld horen. Marcus, kun jij je ochtendroutine in 2 zinnen zeggen? Heel simpel. Natuurlijk. Ik sta om 6 uur op. Dan drink ik een koffie en lees nieuws. Perfect. Dat was kort, duidelijk, met tijdsaanduiding en volgorde. Zo eenvoudig kan een start zijn. Nu jij, Lotte. 2 zinnen. Ik word meestal om 7 uur wakker. Daarna doe ik yoga en douche snel. Super. Onze luisteraars zien, je hebt maar weinig woorden nodig. De volgorde is belangrijk. Ja, en we leggen zo uit welke woorden extra handig zijn. Maar eerst vatten we samen waarom het onderwerp zo centraal is. Graag. Het thema routine verbindt mensen. Het is overal. Wie erover kan praten, voelt zich zeker. Je traint grammatica, woordenschat en uitspraak tegelijk. Je wint ook cultuur. Je leert hoe dagen in Nederland er vaak uitzien en kunt vergelijken. Dus, lieve luisteraars, blijf erbij. Straks praten we over de belangrijkste bouwstenen, zodat jullie telegram een echte stroom wordt. Ik kijk er naar uit. En ik weet zeker, jullie ook. Misschien helpt een kleine opdracht voor onze luisteraars. Bedenk 3 activiteiten die je elke ochtend doet. Zeg ze hardop in je kamer. Let op de volgorde. Leuk idee. Spreek rustig. Hoor hoe de werkwoorden klinken. Deze oefening geeft je zekerheid. En als je wilt,
Schrijf je zinnen op. Dan zie je de structuur zwart op wit. We zijn benieuwd welke routines je hebt. Misschien ontbijt je lang of ga je met de hond uit. Oké, genoeg voor het eerste stukje. Verder met de bouwstenen. Ik noem eerst de tijdsaanduidingen, omdat zij het kader geven. Precies. Zonder tijd ontbreekt oriëntatie. Voorbeelden zijn 's ochtends, om 7 uur, 's middags, elke dag. Je kunt ook exacte minuten noemen, maar vaak is een globale aanduiding genoeg. Tweede bouwsteen is de handeling, dus het werkwoord. Zonder werkwoord gebeurt er niets. Voorbeelden. Ik eet, jij werkt, wij leren. Goed, dan komt de frequentie. Woorden zoals altijd, vaak, zelden laten zien hoe regelmatig iets gebeurt. Juist. Zonder deze woorden klinkt de dag mechanisch. Er zijn ook volgordewoorden zoals eerst, daarna, dan, tenslotte. Zij zetten de stappen in de tijd. Precies. Met hen wordt de tekst vloeiend. Hij klinkt als een verhaal, niet als een lijst. Een andere bouwsteen is context. Waar gebeurt iets? Thuis, op kantoor, in het park? Goed punt. Plaats geeft kleur. Een zin met plaats blijft langer in het hoofd. We moeten ook over reflexieve voornaamwoorden praten, bijvoorbeeld zich wassen of zich zetten. Ja, die horen vaak bij lichaamsverzorging. Zonder hen is de zin fout. Leerders vergeten ze makkelijk. Ik hoor vaak, ik was om 7 uur. Goed zou zijn, ik was me om 7 uur. Klopt. Dus samengevat: tijd, werkwoord, frequentie, volgorde, plaats, reflexieve vorm. En kleine verbindingswoorden zoals en, maar, omdat. Zij plakken alles aan elkaar. Zonder hen klinkt de tekst staccato. Wil je een kort voorbeeld met alle bouwstenen, Marcus? Graag. Luister. 'S morgens om 7 uur sta ik op. Dan douche ik me snel. Daarna ontbijt ik altijd met koffie en toast in de keuken. Mooi, je hoort duidelijk de volgorde. Tijd vooraan, werkwoord op positie 2. Zo moet het zijn. Misschien kunnen we bouwstenen met kleuren vergelijken. Elke bouwsteen heeft een kleur. Samen wordt het een beeld. Dat vind ik leuk. Zonder één kleur blijft het beeld leeg. Belangrijk is ook om prioriteiten te stellen. Niet elke informatie moet erin. Kies wat de dag uitlegt. Precies. Beginners vertellen vaak alles. Dan wordt de tekst lang en verwarrend. Beter is om 3 tot 5 hoofdstappen te kiezen. Zullen we een kleine checklist geven? Ja. 1. Tijdsaanduiding. 2. Werkwoord. 3. Frequentie. 4. Volgordewoord. 5. Plaats of object. Heel goed. Met deze 5 punten kun je bijna elke routine bouwen. Oefen dit gerust met een vriend of voor de spiegel. Onze luisteraars kunnen nu even stoppen en een zin proberen. Prima idee. Druk op pauze, spreek hardop, luister dan verder. We zijn zo terug. Welkom terug. Ik hoop dat jullie geoefend hebben. Voor we naar het volgende hoofdstuk gaan, nog een tip. Noteer nieuwe werkwoorden met plaatjes. Plaatjes helpen de hersenen sneller te onthouden. Ik teken bijvoorbeeld een kleine zon naast het woord opstaan. Heel creatief. Ik gebruik kleuren in mijn schrift. Blauw voor tijdwoorden, groen voor werkwoorden. Beste luisteraars, vind je eigen stijl. Het belangrijkste is dat je de bouwstenen snel herkent. Ik vat de bouwstenen nog eens samen, oké? Graag, doe maar. Tijdsaanduiding, werkwoord,
frequentie, volgordewoord, plaats, reflexief of object, plus kleine verbindingswoorden. Klinkt haalbaar, toch? Absoluut! Met oefening gaat het automatisch. Je brein zet de volgorde vanzelf. En dan blijft er meer energie voor nieuwe thema's. Genoeg theorie voor nu. In het volgende deel laten we zien hoe je er volledige zinnen van maakt. Voor we afsluiten, willen we samen een mini-dialoog modelleren? Super idee. Ik start. Hoe laat sta jij op? Ik sta meestal om 6:30 op, daarna drink ik een thee. En jij? Ik sta om 6 uur op. Dan ga ik joggen in het park. Later douche ik. Perfect. We hadden tijd, werkwoord, volgorde, plaats, alle bouwstenen zijn er. Beste luisteraars, probeer zo'n dialoog zelf. Stel vragen, geef antwoorden. Je wordt snel zekerder. In het volgende hoofdstuk laten we zien hoe je met deze bouwstenen langere zinnen vormt. Nog een mini-tip. Gebruik een timer. Vertel je routine in 1 minuut. Dat traint tempo. Ja, en luister terug naar je opname. Zo merk je gaten meteen. Welkom bij het derde deel. Nu maken we echte zinnen van de bouwstenen. Ja, de belangrijkste regel in het Nederlands is tijd eerst, werkwoord op plek 2. Klopt. Veel leerders zetten het werkwoord te laat. Dan klinkt alles stroef. Laten we een voorbeeld nemen. Bouwstenen zijn 's ochtends, ik ontbijt altijd. We zetten het in elkaar. 's Ochtends ontbijt ik altijd. 4 woorden, duidelijke structuur. Onthoud de volgorde. Tijd, werkwoord, onderwerp, rest. Dat noemen we de zinsklammer. Kleine aanvulling. Als het onderwerp eerst komt, staat het werkwoord direct erna. Voorbeeld. Ik werk vandaag lang. Hier komt het onderwerp eerst, tijd komt later. Precies. Beide varianten zijn goed. Het accent verandert een beetje. Oefening. We geven jullie 3 woorden. Jullie bouwen een zin. Woorden zijn 's avonds lezen ik. Druk op pauze, bouw je zin, luister dan verder. En we gaan door. Juiste oplossing. 's avonds lees ik. Heel goed. Vaak is een korte zin genoeg. Belangrijk is dat het vloeiend klinkt. Nu voegen we een plaats toe. Woorden. 's ochtends ik koffie, keuken, drink. Oplossing. 's Ochtends drink ik koffie in de keuken. Je ziet, plaats komt meestal na het object, maar er is speelruimte. Precies. Nederlands is flexibel, zolang het werkwoord op plek 2 blijft. Wat gebeurt er bij 2 werkwoorden? Bijvoorbeeld wil eten. Dan staat het verbogen werkwoord op plek 2, het tweede helemaal achteraan. Voorbeeld, 's avonds wil ik pizza eten. Perfect. Tijd vooraan, wil op de tweede plaats, eten achteraan. Veel beginners vergeten het einde. Dan schuift het werkwoord naar voren en dat maakt het verwarrend. Tip. Denk aan een haak. Eerste haak is het verbogen werkwoord. Tweede haak sluit de zin. Spoiler, in bijzinnen staat het werkwoord nog later. Maar dat komt later in de cursus. We blijven bij hoofdzinnen. Nu praten we over herhaling met altijd, vaak, soms. Deze woorden staan graag voor het werkwoord als tijd eerst komt. Voorbeeld. 's Ochtends ga ik vaak joggen. Of ik jog 's ochtends vaak. Beide klinken goed. Meerdere tijdsaanduidingen. Eerst groot, dan klein. Eerst dag, dan tijd. Voorbeeld. Op maandag om 8 uur begin ik met werken. Top. Nu voegen we volgordewoorden toe.
Eerst, daarna, dan. Klein tekstje, eerst sta ik op. Dan douche ik, daarna ontbijt ik. Hoor je het patroon? Elk werkwoord blijft netjes op plaats 2. Je kunt alles ook in één zin verbinden, maar kort is makkelijker. Voor beginners zijn 3 korte zinnen vaak duidelijker dan 1 lange. We laten nog een langer voorbeeld zien, oké? Graag. Let op. Elke dag om 6 uur sta ik op, drink snel koffie en ga meteen naar de sportschool. Mooi. Lengte is hier geen probleem, omdat de structuur klopt. Precies. Je kunt ook zeggen, daarna werk ik thuis tot 5 uur. Dat laat een tweede handeling met daarna zien. Zo blijft de stroom. Maak je niet gek met perfectie. Belangrijk is dat luisteraars kunnen volgen. Een kleine truc. Spreek hardop en klap bij elk werkwoord. Zo voel je plek 2. Goed idee. Ik doe dat soms in de les. De klas klapt hard, lacht, maar leert. Zullen we de luisteraars een mini-challenge geven? Zeker. Beschrijf je ochtend in 3 zinnen. Gebruik tijd, werkwoord, plaats, volgorde. Schrijf het op of spreek in je telefoon. Controleer daarna de werkwoordpositie. We zijn benieuwd naar jullie teksten. Wie wil, kan ze met vrienden delen. Samengevat. 1. Tijd of onderwerp eerst. 2. Werkwoord altijd op plek 2. 3. Extra info volgt logisch. En 4. Tweede werkwoord staat achteraan als het er is. Met deze regels bouw je al eenvoudige vloeiende zinnen. In het volgende hoofdstuk koppelen we meerdere zinnen tot een hele dagroutine. Welkom bij het volgende deel. Nu bouwen we de hele dag. Precies. We hebben losse zinnen. Nu voegen we ze tot een stroom. De dag heeft meestal 3 blokken: ochtend, middag, avond. Sommigen voegen de nacht toe als ze laat leren. Eerste tip: gebruik overgangen zoals later, 's middags, 's avonds. Zo spring je zacht van de ene fase naar de volgende. Laten we een voorbeeld horen. Marcus, vertel je dag compact. Graag. 's Ochtends om 6 uur sta ik op. Daarna jog ik in het park. Later douche ik en ontbijt. 's Middags werk ik op kantoor tot 4:30. 's Avonds kook ik, kijk een serie en ga om 11 uur naar bed. Dat klonk vloeiend. Je zette duidelijke tijdankers. Ja, en ik heb herhaling vermeden. Geen stijve lijststijl. Belangrijk principe: 1 fase krijgt 2 tot 3 activiteiten. Dan verder. Precies. Zo blijft luisteren makkelijk. We splitsen jouw voorbeeld even op. Eerste blok: ochtend. Je noemde 3 stappen. Klopt. Opstaan, joggen, ontbijten. Tweede blok: middag. Slechts 1 hoofdtaak: werken. Juist. Vaak genoeg, want werk duurt lang. Derde blok: avond. Koken, serie kijken, slapen. Zo ontstaat een simpel maar rond beeld. Veel leerders noemen elk detail. Voorbeeld: ik poets tanden, trek sokken aan, drink water. Dat klinkt als een boodschappenlijst. Precies. Beter is om gelijke stappen samen te vatten. Bijvoorbeeld, ik maak me klaar. Of ik doe huishoudwerk in plaats van elke handeling te noemen. Overgangen helpen ook. Woorden zoals tussendoor, kort daarna, tegen de avond. Ze tonen tijd zonder steeds kloktijden te noemen. Zo voelen luisteraars het ritme, bijna als muziek. Laten we een langere voorbeeldtekst bouwen. Ik begin. Morgens om 7 word ik wakker. Eerst doe ik yoga. Daarna douche ik en kleed me aan. Later eet ik een klein ontbijt.
Rond 12 uur kook ik een snelle maaltijd. Daarna werk ik aan projecten tot 4 uur. Tussendoor drink ik veel water. 'S Avonds ga ik boodschappen doen. Later bel ik met vrienden. Rond 10 uur lees ik in bed en val snel in slaap. Super. 3 sprekerblokken, maar 1 dag. Luisteraars merken, we wisselen vloeiend. Tip voor jullie. Schrijf je dag eerst in steekpunten. Verbind daarna de punten met overgangswoorden. Bijvoorbeeld, puntlijst ochtend, puntlijst middag, puntlijst avond. Daarna vervang je saaie woorden. In plaats van steeds dan kun je later gebruiken. Of aansluitend, daarop, rond de middag. Zo klinkt alles natuurlijker. Een andere truc, wisselritme. Meng lange en korte zinnen. Luister. 's Ochtends leer ik Nederlands. Daarna pauze. Later herhaal ik woorden. Dat bouwt spanning op. Een luistertekst zonder pauze maakt moe. Wil je misschien een voorbeeld met gevoelens geven? Graag. Na het werk ben ik vaak moe, maar ik voel me blij als ik kook. Gevoelens geven kleur. Je kunt zeggen: ik verheug me op mijn koffie. Of, na het joggen ben ik trots. Zulke kleine woorden maken het verslag menselijk. Een kleine dialoog kan ook helpen. Vraag mij eens naar mijn middag. Wat doe je na de lunch? Meestal maak ik een korte wandeling. Daarna werk ik weer geconcentreerd. Eenvoudige vraag, duidelijk antwoord, goede flow. Beste luisteraars, probeer het nu. Stel jezelf vragen. Wanneer ontspan jij? Wat doe je voor het slapen? Beantwoord luid. Gebruik overgangswoorden. Let op de werkwoordplaats. Als je zeker bent, neem jezelf op. Hoor of de dag logisch klinkt. Nog een tip. Vermijd te veel tijden. 3 tot 4 zijn genoeg. Klopt. Tijden zijn als pilaren, niet als een rooster. En denk aan weekritme. Maandag kan anders zijn dan vrijdag. Daarover spreken we in het volgende hoofdstuk als we variaties bekijken. Precies. Voor we sluiten vat ik kort samen. Verdeel je dag in blokken, gebruik 3 acties, voeg overgangen en gevoel toe, wissel zinslengte. Klinkt haalbaar, toch? Absoluut. Met wat oefening wordt het heel natuurlijk. Dan zijn we klaar voor variaties en gewoontes. We laten zien hoe je zegt wat meestal gebeurt en wat alleen soms gebeurt. Belangrijk zijn woorden als normaal. Vaak, zelden, soms en nooit. En ook uitzonderingen, bijvoorbeeld in het weekend of in de vakantie. Klopt. Veel leerders zeggen elke dag hetzelfde. Maar het leven verandert. Laten we eerst over gewoontes spreken. Dingen die bijna elke dag gelijk zijn. Ik begin. Ik drink 's ochtends altijd koffie. Dat is mijn vaste gewoonte. Ik daarentegen drink meestal thee, maar soms trakteer ik mezelf op een cappuccino. Hoor je het verschil? Altijd tegenover, meestal tegenover soms. Onze luisteraars kunnen deze woorden op een schaal zetten. Links staat nooit, rechts staat altijd. Goed idee. Zo zie je hoe sterk een handeling is. Nu komen de uitzonderingen. Marcus, wanneer drink je geen koffie? Op zondag slaap ik langer en drink pas 's middags koffie. Soms laat ik hem helemaal weg. Daar zien we meteen 2 variatietrucs. Andere tijd en helemaal weglaten. Precies. Gebruik woorden als soms, af en toe of zo nu en dan. Nu de verschillen tussen weekdagen en weekend. Door de weeks sta ik om 6 uur op. In het weekend slaap ik tot 8. Deze zin laat goed horen hoe een vergelijking klinkt. Je kunt werkwoorden herhalen of vervangen.
Voorbeeld. Door de weeks kook ik snel. In het weekend kook ik uitgebreid. Klinkt hetzelfde, inhoud anders. Zo zie je variatie. Een ander hulpmiddel is normaal gesproken. Voorbeeld. Normaal gesproken sport ik in het park, maar vandaag regent het. Het maar geeft de uitzondering aan. Erg nuttig in gesprek. Laten we over frequentie praten. Hoe vaak poets jij de fiets? Ik poets hem zelden, misschien 1 keer per maand. En jij? Ik poets hem bijna nooit. Mijn fiets ziet er wild uit. Het woord bijna maakt nooit milder. Zo klinkt het eerlijk en vriendelijk. Nog een voorbeeld met soms. Soms werk ik in het café als ik afwisseling nodig heb. Kun je ook af en toe zeggen: ja, klinkt iets formeler, maar is prima voor A2. Nu zetten we 2 routines naast elkaar. Let op. Meestal doe ik donderdag boodschappen, maar in drukke weken koop ik online. Hier gebruiken we maar om het verschil te benadrukken. Goed. Luisteraars moeten ook over voorkeuren praten. Bijvoorbeeld, ik eet graag pasta, maar op vrijdag eet ik sushi. Zo toon je gewoonte en variatie in 1 adem. Je kunt ook uitleggen waarom. Voorbeeld. Ik ga zelden zwemmen omdat het zwembad ver weg is. Let erop de tweede zin simpel te houden. Geen moeilijke omdat-constructie. Klopt. Voor A2 is een korte bijzin genoeg. Zullen we een mini-dialoog maken? Ja. Vraag mij hoe vaak ik muziek luister. Hoe vaak luister jij muziek? Ik luister elke dag muziek, maar ik speel maar soms gitaar. Mooi, de luisteraars kunnen het patroon kopiëren. Oefentip. Schrijf 4 zinnen. 2 over gewoontes, 2 over uitzonderingen. Gebruik woorden als meestal, soms, zelden en in het weekend. En controleer of het werkwoord altijd op plek 2 staat. Nog een tip: gebruik de weekdagen. Maandag, dinsdag enzovoort. Bijvoorbeeld, op maandag jog ik 's avonds, op dinsdag jog ik 's ochtends. Variatie door dagwissel. Ik vat onze hoofdpunten kort samen. Ga je gang. 1. Gebruik frequentiewoorden. 2. Vergelijk weekdagen met weekend. 3. Leg uitzonderingen kort uit. 4. Houd de zinstructuur simpel. Klinkt goed. Onze luisteraars hebben nu veel middelen voor flexibele routines. In het volgende hoofdstuk laten we zien hoe je dit allemaal in gesprekken gebruikt. We laten nu zien hoe je in een echt gesprek over je dagelijkse routine praat. Precies. Een monoloog is goed om te oefenen, maar gesprekken zijn het doel. Eerste tip: pas de lengte van je antwoord aan. Korte vraag, kort antwoord. Lange vraag, meer details. Voorbeeld. Vraag kort. Hoe laat sta je op? Antwoord. Ik sta om 7 uur op. Vraag de ander door, dan kun je uitbreiden. Bijvoorbeeld, dan doe ik yoga en ontbijt ik. Tweede tip. Luister actief. Laat interesse zien met kleine woorden zoals echt, aha, interessant. Zo voelt het gesprek levendig en je wint tijd om te denken. Derde tip. Voeg details toe als het past. Zeg niet alleen ik werk. Zeg, ik werk op kantoor als designer. Maar niet te veel details. De ander moet kunnen volgen. Een simpel patroon is vraag-antwoord tegen vraag. Ik stel je meteen een vraag. Ga je gang. Wat doe je na het werk? Ik kook meestal avondeten. Hoe is dat bij jou? Ik ontmoet vaak vrienden in het park. Zie je? We hebben allebei geantwoord en meteen een tegenvraag gesteld. Vierde tip. Gebruik tijdmarkeringen om duidelijk te blijven. Bijvoorbeeld,
Na het sporten douche ik. Daarna lees ik. Zo verliest niemand de draad. 5e tip. Gebruik gevoelens voor verbinding. Je kunt zeggen: ik ontspan graag tijdens het koken. De luisteraar kan dan inhaken: oh, ik ook. Wat kook jij graag? Precies. Gevoelens openen nieuwe thema's. Belangrijk is ook om pauzes niet te vrezen. Een korte pauze geeft tijd om te denken. Je kunt vulzinnen gebruiken. Laat me even denken. Of goede vraag. Zo klinkt het natuurlijk. Zin in een rollenspel? Graag. Thema ochtendroutine. Ik vraag: drink jij 's ochtends koffie? Soms. Meestal drink ik thee omdat die me rustig maakt. En jij? Ik heb mijn koffie nodig, anders start ik niet. Daarna loop ik een rondje. Loop jij ook? Zelden. Alleen in het weekend. Door de week doe ik yoga. Cool. Waar doe je yoga? In de woonkamer. Met een app. Dat bespaart tijd. Klinkt handig. Misschien probeer ik dat. Zie je, lieve luisteraars? We houden het gesprek in beweging. We vertellen, vragen, reageren. Geen lange monoloog. Een laatste hulpmiddel. Als je een woord mist, omschrijf het. Voorbeeld. Ik ga naar het huis waar je boeken leent, dus de bibliotheek. Of gebruik handen of plaatjes als je face-to-face bent. Oefening voor jullie. Zoek een leerpartner. Stel elkaar 5 vragen over routine. Antwoord kort, breid dan uit. Gebruik tegenvragen. Let op de werkwoordplaats. Neem het gesprek op. Luister of het vloeit. Ben je alleen, speel dan beide rollen. Het is leuk en effectief. Ik doe dat vaak in de auto. Ik vraag hardop en antwoord hardop. Ik onder de douche. Gelukkig hoort niemand het. Ha, misschien luisteren de buren toch. Dan leren ze meteen mee. Perfect. Nu heb je middelen om je routine ontspannen te delen in gesprekken. Nu komt een belangrijk deel. We leren hoe je anderen naar hun routine vraagt. Precies. Vragen openen gesprekken. Wie goed vraagt, krijgt veel details en leert sneller. Eerst hebben we de typische vraagwoorden nodig. Wanneer, hoe vaak, wat, waar, waarom. En natuurlijk vragen we meestal in de tegenwoordige tijd. Dat is ideaal voor A2. Kleine herinnering. In een W-vraag staat het werkwoord direct op plaats 2. Bijvoorbeeld, wanneer sta je op? Of waar ontbijt je? Klopt. Veel leerders zetten het werkwoord verkeerd. Denk dus vraagwoord, werkwoord, onderwerp. Laten we een miniset vragen maken, zodat de luisteraars het patroon zien. 1. Wanneer ga je naar het werk? 2. Hoe vaak sport je? 3. Wat kook je 's avonds? 4. Waar ontspan je je? Super! Elke vraag richt zich op een ander element. Tijd, frequentie, activiteit, plaats. Je kunt ook combineren. Hoe vaak jog je in het weekend? Of, waarom drink je 's ochtends alleen thee? Het waarom geeft diepte. Je leert redenen kennen. Veel beginners vrezen het waarom omdat het antwoord langer kan zijn. Klopt. Maar luister daarna actief. Zeg: ik snap het. Interessant. En stel een nieuwe vraag. Belangrijk, laat vragen niet als een verhoor klinken. Wissel tempo, toon en inhoud. Kleine instemmende zinnen helpen. Klinkt interessant. Mag ik doorvragen? Precies. Zo voelt de ander zich prettig. We spelen nu een langer gesprek. Ik ben student Tom, jij collega Lisa. Klaar? Ja? Ga maar. Tom vraagt: Hey Lisa, wanneer begin jij 's ochtends met werken? Lisa antwoordt. Meestal om 8 uur.
En jij, Tom? Ik begin om 9. Hoe lang ben je onderweg naar het werk? Ongeveer 30 minuten met de bus. Wat doe je onderweg? Ik luister podcasts. Hoe bereid jij je op de dag voor? Ik lees kort nieuws op mijn mobiel. Dan bekijk ik mijn to-do-lijst. Interessant. Ga je in de lunchpauze naar buiten? Ja, bijna altijd. Frisse lucht doet goed. En jij? Ik blijf vaak op kantoor, omdat de kantine lekker is. Klinkt makkelijk. Wat doe je na het werk? Ik ga 3 keer per week naar de sportschool. Anders kook ik. Interessant. Welke sport doe je daar? Vooral krachttraining. Maar soms zwem ik. Cool. Ik zwem bijna nooit, omdat ik het chloor niet fijn vind. Ah, ik begrijp het. Welke activiteit ontspant jou dan? Yoga op de mat thuis, dat helpt me erg. Dank je voor de inkijk, Lisa. Graag gedaan, Tom. Nu weet ik meer over jouw dag. Beste luisteraars, merken jullie het ritme? Vraag, antwoord, tegenvraag. Zo blijft het gesprek levendig. En we gebruiken simpele structuren, geen ingewikkelde bijzinnen. Nog een tip. Gebruik indirecte vragen als je beleefd wilt zijn. Bijvoorbeeld, kun je me zeggen wanneer je luncht? Precies. Dan schuift het werkwoord naar het eind. Voor beginners is de directe vorm vaak genoeg. Klopt. Beleefdheid toon je ook met toon en glimlach. Nu een lijst nuttige vraagstarters. Eerste groep. Hoe vaak? Hoe lang? Hoe vroeg? Tweede groep, wat doe je? Waarmee begin je? Waar kijk je naar uit? Derde groep. Waar? Wanneer? Met wie? Vierde groep, waarom? Hoezo? Waarvoor? Met deze starters kun je veel variaties maken. Voorbeeld met wie? Met wie lunch jij? Antwoord kan zijn: met collega's of alleen. Vraag met waar kijk je naar uit? Waar kijk je naar uit na het werk? Antwoord: op mijn kat en een rustige avond. Vragen over dingen kan ook. Bijvoorbeeld, met welk vervoermiddel reis je? Of welke app gebruik je voor sport? Zo leer je meteen nieuwe woorden. Een goede strategie is het sandwich-model. Compliment, vraag, compliment. Voorbeeld, oh, jij plant je ochtend zo goed. Hoe doe je dat precies? Top discipline. De persoon voelt zich gewaardeerd en antwoordt graag. Blijf natuurlijk wel eerlijk. Laten we naar fouten gaan die we vaak horen. Eerste fout, te veel ja-nee vragen. Ze doden het gesprek. Klopt. Vraag niet: ga je joggen? Maar: hoe blijf jij fit? Tweede fout, geen tegenvragen stellen. Dan lijk je ongeïnteresseerd. Derde fout: te snel van onderwerp wisselen. Laat antwoorden werken. Pak trefwoorden op. Voorbeeld, de persoon zegt dat hij graag kookt. Vraag dan naar zijn lievelingsgerecht. Precies. Dat toont echt luisteren. Een truc, schrijf vooraf 2 of 3 open vragen op een kaartje. Zo heb je een reddingsboei als je hoofd leeg is. Helpt vooral in nieuwe groepen of bij een taaltandem. Nog een punt: lichaamstaal. Oogcontact, knikken, glimlachen tonen interesse. Ook kleine geluidjes zoals oké, begrijp ik. Dat heet luisterreactie. Zullen we een mini-oefening aanbieden? Ja. Ga voor de spiegel. Stel hardop 5 vragen over een routine. Antwoord zelf. Let op je mimiek. Wissel daarna van rol. Gebruik andere details. Doe dit 3 keer. Daarna voel je je zekerder. Wie een partner heeft, doet het samen. Nog een tip. Gebruik woorden als vandaag, morgen, gisteren om gesprekken te verlengen. Bijvoorbeeld,
Wat deed je gisteravond? Of wat plan je morgenochtend? Zo spring je naar nieuwe tijden, maar blijf je in het routine-thema. Nu een kort improspel. We gebruiken dobbelstenen. Elk nummer staat voor een soort vraag. 1. Wanneer-vraag. 2. Waar-vraag. 3. Wat-vraag. 4. Hoe vaak-vraag. 5. Waarom-vraag. 6. Verrassingsvraag. We gooien denkbeeldig. Ik zeg 5, dus een waarom-vraag voor jou. Oké, Waarom sta jij zo vroeg op? omdat ik dan rustige leestijd heb. Volgend nummer 2. Een waar-vraag aan mij. Waar sport jij? In het park naast mijn huis. 3 keer per week. Zo kan het spel lang doorgaan. Het is leuk en traint flexibiliteit. Eenvoudig materiaal, groot effect. Nu het vergelijkingshulpmiddel. Liever. Vraag. Drink je 's ochtends liever koffie of thee? Ik drink liever thee. Hoe is dat bij jou? Ik verkies koffie. Zulke vragen maken de sfeer losser. Je kunt ook vragen: werk je liever vroeg of laat? Of leer je liever alleen of met anderen? Handig om gedeelde voorkeuren te ontdekken. Nu follow-up vragen. Voorbeeld. Wat doe je na het eten? Follow-up. Hoe lang duurt dat? Of waar koop je je eten? Follow-up. Waarom daar? Zo verdiep je een onderwerp in plaats van steeds nieuw te beginnen. Onze bonus, mini-vertel alsjeblieft. Zeg, vertel me meer over je avondritueel. Dat nodigt uit tot een langer antwoord. Als je partner beter Nederlands spreekt, hoor je nieuwe woorden. Vraag meteen naar de betekenis. Zeg vriendelijk. Wat betekent eigenlijk ontspannen? De ander legt het uit en jij leert. Een open hart en open oren geven snelle vooruitgang. Ik vat de sleuteltechnieken samen. Graag. 1. Open W-vragen. 2. Doorvragen met waarom of hoe. 3. Tegenvragen voor balans. 4. Sandwichmodel voor vriendelijkheid. 5. Lichaamstaal en luisterwoordjes. 6. Follow-ups verdiepen. 7. Minispelletjes voor plezier. Top. Met deze trucs kun je elk gesprek over routines levendig houden. En je leert ondertussen nieuwe woorden. Nu kijken we terug en trekken een conclusie. Ja, we verbinden alles. Hoe maakt het dagelijks leven je zekerder in het Nederlands? Voor mij is routine een taallab. Ik herhaal elke dag dezelfde structuren. Precies. Herhaling traint grammatica en uitspraak bijna zonder extra tijd. Als ik 's morgens thee zet, zeg ik hardop: ik zet thee. Dan, nu giet ik water. Zo gebruik je dode tijd om zinnen te versterken. Geweldig. Onze luisteraars kunnen dat ook tijdens tandenpoetsen, aankleden, overal. Ik noem dat microleren. Kleine hapjes, veel keer per dag. De hersenen houden van korte, veelvuldige prikkels. Lange leersessies maken ze moe. En het dagelijks leven heeft context. Woorden hangen aan echte handelingen, niet aan abstracte lijsten. Klopt. Als ik zeg: ik sluit de deur, zie ik de deur echt. Daardoor blijven woorden dieper in het geheugen. Veel leerders wachten op perfecte momenten om te oefenen. Maar het perfecte moment is nu. Ik zeg altijd, het dagelijks leven is gratis les. Gebruik het. Nog een voordeel. Je merkt snel vooruitgang. Gisteren had je nog pauze nodig om te denken. Vandaag komt de zin vlot. Dat motiveert enorm. Kleine overwinningen duwen je verder. Routine biedt ook variatie. Weekdag, weekend, seizoen. Alles geeft nieuw materiaal. Zomerochtenden klinken anders dan winteravonden. Taal weerspiegelt dat. Ik loop bijvoorbeeld in de zomer vroeg, maar in de winter laat.
Meteen heb ik nieuwe zinnen. Heel goed, zo blijft leren fris. Een tip? Houd een routine-dagboek. Schrijf elke avond 2 zinnen over de dag. Na een maand hebben jullie 60 zinnen. Super basis voor herhaling. En je ziet je groei zwart op wit. Je kunt ook audio gebruiken. Kort in je telefoon spreken. Later terugluisteren. Zo hoor je uitspraakfouten en verbeter je ritme. Ik doe dat vaak tijdens wandelen. Niemand stoort zich eraan. Nog een punt. Routinetaal maakt later complexe onderwerpen makkelijker. Ja, wie duidelijke basis kent, bouwt makkelijker bijzinnen, toekomende tijd enzovoort. Bijvoorbeeld, ik eet voordat ik werk. Zo combineer je routine met een bijzin. Of, nadat ik heb hardgelopen, douche ik. Logisch en nuttig. Onze aflevering van vandaag laat zien, basisstructuren brengen je al ver. We hebben tijdwoorden, volgorde, frequentie, gevoelens, vragen en antwoorden geoefend. Alles met echte voorbeelden. Geen droge tekst uit boeken. Ik denk dat veel luisteraars nu merken. Ze kunnen meer dan ze dachten. En dat versterkt zelfvertrouwen. Wie zijn routine kan vertellen, voelt zich niet meer sprakeloos. Je kunt in de pauze met collega's praten, in het hostel met reizigers, overal. En je hoort andere routines, vergelijkt, lacht, leert nieuwe woorden. Taal leren wordt sociaal. Niet alleen solo met boeken. Een mooi beeld, hè? Taal als brug tussen ontbijttafel en wereld. Absoluut. En bruggen hebben stevige pijlers nodig. Jullie routine is zo'n pijler. Misschien vraagt iemand zich af, heb ik genoeg tijd? Ik zeg, 10 seconden zijn genoeg. Bijvoorbeeld bij het licht uitdoen. Ik doe het licht uit. Klaar. Of tijdens het wachten op de bus. De bus komt over 5 minuten. Ik wacht. Zo'n microzinnen stapelen zich op tot minuten, uren, dagen training. En ineens denk je automatisch Nederlands bij dagelijkse handelingen. Dat is het moment waarop je je vloeiend voelt. Ik herinner me toen het voor het eerst gebeurde. Ik dacht in het Nederlands zonder te vertalen. Een magisch moment. Daarna is er geen weg terug. Onze luisteraars zijn op weg daarheen. Blijf geduldig. Vooruitgang is zelden rechtlijnig. Sommige dagen hapert het, andere vliegt het. Vergelijk jezelf alleen met jezelf van gisteren, niet met moedertaalsprekers. Heel belangrijk. Anders frustreer je jezelf onnodig. Zie fouten als vrienden. Elke fout laat zien waar nog werk is. En bouwplaatsen betekenen groei. Voor we afsluiten, een mini-challenge voor morgen. Kom maar! Spreek je hele ochtendroutine hardop uit terwijl je die doet. Maximaal 5 zinnen. Noteer daarna een nieuw woord dat je gebruikte. Misschien broodrooster of tandpasta. Herhaal 's avonds de 5 zinnen en voeg een gevoel toe. Bijvoorbeeld, ik verheug me op mijn koffie. Daarna ben ik wakker. Klinkt haalbaar, toch? Helemaal. Kleine taak, groot effect. Ik denk dat dit een goede gezamenlijke blik was op de kracht van het dagelijks leven. Ja. We hebben gezien hoe routine een beginner naar een zelfverzekerde spreker leidt. Misschien een mooie slotzin. Het dagelijks leven is geen banale routine, maar jullie persoonlijke taalschool. Dat vind ik mooi. Ik vind dat een perfecte zin om af te ronden. Zal ik meteen alles samenvatten? Graag. Onze luisteraars zijn vast blij met een kort overzicht. We hebben vandaag laten zien waarom je eigen routine belangrijk is. Een duidelijke routine helpt bij small talk en geeft zelfvertrouwen.
We leerden de bouwstenen: tijd, werkwoord, frequentie, volgorde, plaats en kleine verbindingswoorden. Daarna bouwden we eenvoudige zinnen met het werkwoord op plek 2. We gebruikten overgangswoorden, zodat de dag als een verhaal klinkt. Later bespraken we variatie. Woorden als meestal, soms of in het weekend tonen dat het leven flexibel is. In het gesprekdeel leerden we antwoorden aanpassen, doorvragen en actief luisteren. Vervolgens maakten we goede W-vragen. Wanneer, hoe vaak, waar, waarom. Open vragen geven lange antwoorden. Tot slot ontdekten we dat het dagelijks leven een gratis taallab is. Micro-oefeningen, korte zinnen bij tandempoetsen of buswachten maken Nederlands leren licht. Kernboodschap: gebruik elke minuut, herhaal patronen, speel met variatie, vraag door en luister. Zo wordt je Nederlands elke dag beter. Ik hoop dat dit alles helder samenvat en jullie motiveert. Dat was een geweldige samenvatting, Marcus. Duidelijk, kort en motiverend. Onze luisteraars kunnen hiermee verder. Dank je. We komen nu langzaam tot het einde. Het was echt boeiend om over dit simpele onderwerp te praten. Absoluut. Ik vond het leuk om te zien hoeveel kleine trucs je in het dagelijks leven kunt stoppen. Morgen praat ik weer hardop als ik thee zet. Ik ook. Ik praat morgenochtend tegen mijn broodrooster. Ha! Doe dat maar. Misschien luistert je broodrooster en leert Nederlands. Als hij antwoordt, bel ik je meteen. Graag. Maar zonder grap. Ik heb weer gemerkt hoe belangrijk kleine stappen zijn. 5 zinnen hier, 3 vragen daar en de routine groeit. Precies. En als er een foutje komt, geen stress. Fouten zijn wegwijzers. Ze tonen waar je nog kunt oefenen. Dat vind ik mooi. Fouten als wegwijzers. Heel positief. Misschien maakt dat onze luisteraars moediger. Ik hoop het. Beste luisteraars, dank dat jullie tot hier bleven. Jullie hebben bijna een uur geïnvesteerd. Knap. Ja, bedankt. We weten dat tijd kostbaar is. Fijn dat jullie die met ons deelden. Vond je de aflevering leuk? Vertel het aan vrienden of oefen samen. Schrijf ons hoe jouw ochtendroutine klinkt. We zijn benieuwd. En heb je vragen of een themawens? Laat het weten. We luisteren graag. Ik neem nu afscheid. Het was geweldig om met je te praten, Lotte. Dat compliment geef ik terug. Jouw voorbeelden waren superduidelijk. Dank je. Blijf oefenen, elke dag, en geniet van elk klein succes. Zorg goed voor jezelf. Blijf gezond en gemotiveerd. We horen elkaar in een nieuwe aflevering. Tot snel, lieve mensen. Dag allemaal.